De winkels zijn er al weken klaar voor. Koningsdijk komende manje. Intussen is er een zekere Silke en andere verkeefsters op de vrijmarkt wekker worden. Ze had een plakje alvast gereserveerd onder Nijsteert, dicht bij de bloemenwinkel. Ja, inderdaad. Juist weer de eerste mensen hier al om de plak nu te zetten. En wij gaan een maandje eten, dus wij het plakje al iets zetten. Wat betiert? Ja, inderdaad. Het is nou, ik dacht juist ik al, het is nog bijna een week dat de meesten binnen betiert bij dit hier. De gemeente Ljouwert had er geen verklaring voor waarom handelaars nou al een plakje aanzetten. Het is was net verbeen, had je maar rekken horen bij de concurrentie. Ja, je kunt gewoon een plekje reserveren. Het is aan de mensen zelf om daar met elkaar rekening te houden. Doe dat dan wel met krijt en niet met plakband, want dat is heel moeilijk te verwijderen. En wat doe je hem dat zin? Nou, als we dat zien, dan gaan we daar wel op, de mensen op aanspreken dat ze dat niet moeten doen. En oors? Dan kan een boete ook volgen. Pas van 19 uur aan mag je mensen op haar plakje zitten. Net jadder, want de gemeente wil net alleen nog een gezellige, maar ook een veilige Koningsdijk. Door de hele binnenstad zijn gele lijnen op de grond gespoten. En dat is bedoeld voor de hulpdiensten. Het is de bedoeling dat mensen binnen die gele lijnen blijven, zodat de hulpdiensten, als het nodig is, de ruimte hebben.